Voilà, ik ben hier te Gulst. Het is vandaag redelijk bewolkt op deze 9 augustus. Dus hier ben ik even aan de bierkaai en hier het oud gedeelte van Gulst. En zoals je ziet, de I Love Gulst is verhuisd naar de Grote Markt. En dat vind ik wel persoonlijk een heel leuke zaak, want het structuur hier van de geschiedenis van Gulst en zo past nu perfect hier in het plaatje. De I Love Gulst was hier toch wel niet op zijn plaats. En nu het oud gedeelte hier is echt bewaard om te bezoeken zoals het hoort, vind ik. En de I Love Gulst op de Grote Markt is gewoon prachtig. Ik ben daar naartoe geweest op de Grote Markt. Hier eventjes een beeld. Het past echt perfect voor iedereen. Het staat in de kijker. Voor een selfie, om even te gaan wandelen.